Hallo, met Peter van SketchUp3D.be. Vandaag tutorial nummer 3. We gaan in 30 minuten een huisje tekenen. Het is oké, een basishuisje, een simpel huisje. Maar uiteindelijk, de technieken die je gaat leren vandaag zijn niet anders als je een groter huis zou gaan aantekenen. Dus, goed opletten. Ik hoop dat je alvast weer veel zal opsteken. En dat je natuurlijk ook plezier hebt in werken met SketchUp. Dus hier gaan we weer van start. We starten eerst met een nieuw project te openen of met SketchUp te starten als je dat nog niet gedaan had. En we gaan Steve selecteren en die mag weer gedelete worden. Voor de basis van ons huis starten we weer met een rectangle en laat ons een huisje maken van 5 op 6 bijvoorbeeld. Zo, dus nu hebben we een vlak van 5 op 6. En hier gaan we eigenlijk de vloer van maken, of de vloerplaat, of de fundering, hoe je het ook wilt zien. En laten we daar bijvoorbeeld 10 centimeter van maken. Hierop komen onze muren. En we hebben strak gezien, of strak, ik bedoel, in de vorige lessen gezien, dat uiteindelijk met offset we een verschaving of een kopie van de omtrek kunnen maken. Laat ons zeggen 20 centimeter van onze muren. Deze muren kunnen we optrekken met push-pull. En we gaan bijvoorbeeld naar 2 meter 60, zodat onze muren 2 meter of totaalhoogte 2 meter 50 eigenlijk is van onze muren. En nu gaan we onze ramen en deuren creëren. Nu, dit kan op meerdere manieren, maar als je van, laten we zeggen, een blank idee start, dan kunnen we meestal op deze manier werken. We gaan weer gebruik maken van onze tape measure, hulplijnen. En dan zou ik kunnen zeggen, oké, ik wil een raam. En dat is 1 meter uit deze hoek. En 1 meter uit deze hoek. Dus ik geef gewoon in 1 enter. En SketchUp zal deze hulplijnen nu 1 meter zetten. Dan hebben we een raamstart op 90. Nu, we hebben 10 centimeter van onze vloerplaat. Dus als ik nu 1 meter ook zet, is eigenlijk het raam op 90 centimeter vloerhoogte. En als we hier een halve meter van maken, 1,5 enter, dan zal dit ons raam worden. Hier kunnen we bijvoorbeeld hetzelfde gaan doen. Nu, het zou kunnen zijn dat je niet die evenwijdige lijn krijgt. Dan moet je gewoon meestal een ander punt nemen. En dan zal je zien dat het wel goed komt. En hier willen we ook een raam van 2 meter. Of hoeveel meter hebben we hier? Dat is 3 meter. Dus we gaan... Dus het tape measure als eerste functie is natuurlijk gewoon meten. Dus ik zie dat is een raam van 3 meter. Dus ik ga deze lijn terug even weghalen. Terug tape measure. En 3 meter. Dan willen we natuurlijk dezelfde hoogte. Nu, ik heb blauwe as. Als ik nu shift in hou, gaat SketchUp voor mij die blauwe as blokkeren. En dan kan ik gewoon naar dit punt gaan. Dus ik hoef ook niet een meter of een waarde in te geven. Maar op deze manier, met het referentiesysteem, zorg ik ervoor dat die lijn ook op een meter staat. En van bovenuit kan ik natuurlijk hetzelfde doen. Zo, dan hebben we ook nog een deur. Stel, die staat op een halve meter uit de hoek. En onze deur is 90 centimeter. Dus of je sleept het, of je geeft de waarde in. Zo, hier gaan we strak onze keuken inplaatsen en onze tafel. En strak, eens dat de keuken staat, gaan we ook de venster kunnen maken. Maar laat ons eerst deze vensters maken. Nu. Natuurlijk, onze deur start niet op 90, maar op die 10 centimeter. Dus gaan we hier ook nog even een hulplijn moeten zetten. En dan kunnen we met onze rectangle tool hier eigenlijk rechthoeken optekenen, welke uiteindelijk de openingen voor onze ramen zullen worden. De hulplijnen hebben we niet meer nodig, dan kunnen we edit de lead guides doen. Nu kunnen we push-pull deze
vlakken eruit duwen. Nu, wat is het gemakkelijkste? Is dat je gewoon naar de bovenkant van de muur gaat. En daarmee ben je zeker dat uiteindelijk het vlak eruit wordt geduwd en dat we een opening krijgen. Dus dit kan je zien, laten we zeggen, als onze ruwbouw. Dus die gaan we selecteren. Met een dubbelklik en rechtermuisklik en dan Make Group. Oké, nu kunnen we onze ramen en deuren gaan maken. Hoe doen we dat? Wel, hiermee starten we met een rectangle. En uit wat bestaat een raam? Wel, bestaat altijd uit een frame, kozijn, profiel. En laten we zeggen, dat is 5 centimeter, dus mijn offset. En stel dat ons raam uit twee delen bestaat, dan kunnen we ook weer met een midpoint dat midden aangeven. En stel dat je dus twee vleugels hebt in het raam, kan je weer met een offset die vleugel aangeven. Of stel dat dit het vaste deel is en dit het bewegende deel, dan kan je het ook op deze manier doen. Nu, dat is het raam in 2D, dus de volgende stap is het raam in 3D. Nu, je ziet dat dit vlakje geselecteerd is en dat is pre-selected. Dus als ik push-pull doe, ook al klik ik op een ander vlak, ga je zien dat dit vlak meebeweegt. Dus wat is belangrijk, is dat je eigenlijk zorgt, als het niet nodig is, dat er geen vlakken pre-selected zijn. Dus push-pull, onze eerste frame, of de buitenste frame. Nu, wat is hier super belangrijk te doen, is push-pull te gebruiken met option key, alt key op Mac of control op Windows, zodat we hier ook een nieuw volume creëren. En hier gaan we bijvoorbeeld 2 centimeter of 1 centimeter gebruiken. En dan draaien we de camera zodat we binnen kunnen kijken. En dan gaan we net hetzelfde doen, zodat we eigenlijk nu de binnenkant van het raam in 3D plaatsen. En op deze manier hebben we nu eigenlijk een raam gecreëerd. Nu breekt nog een kleurtje. Laat ons gewoon grijs nemen. Dus nu kan je die vlakjes beginnen inkleuren. Nu, op deze manier is dat niet de efficiëntste manier. Ik ga straks laten zien wat efficiënter is. Dus je zou dit kunnen selecteren, de verfpot terugnemen en dan onze kleur of materiaal erop zetten. Maar dan hebben we nog onze glasvlakken. Daarvoor hebben we translucent materiaal. En dan nemen we meestal dit. En dan ga je zien dat we effectief een raam krijgen. Opnieuw een trippelklik, een rechtermuisklik en dan make group. Dan gaan we het raam de juiste diepte in de muur zetten. En hiermee hebben we dus eigenlijk een raam gecreëerd. Nu, dit raam willen we ook aan de andere kant. Dus of we maken er een component van, of we kunnen ook gewoon een move copy doen. Dus option key Mac, control op Windows. We nemen het hoekpunt van het raam. Dus plaatsen dat op het hoekpunt van deze opening. En dan staat natuurlijk het raam nog niet in de juiste richting. Daarvoor gebruiken we onze rotate tool. Nu, dat gaan we hier plaatsen, maar dat moet wel in de blauwe as. Nu, daar een trucje is. Dus nu onze rotate tool blauw. Ik hou shift in, daarmee blijft die blauw. Kan ik naar dit punt gaan. Eerste klik bevestig het hoekpunt. Dit is de basis, dus klik. En nu 90 graden draaien, klik. En we hebben onze venster in de juiste richting. Nu moeten we ze nog gewoon in de juiste afstand in de muur plaatsen. Dus hiermee hebben we deze twee vensters. En dan hebben we nog onze deur. Dat gaan we dezelfde manier creëren. In die zin dat we starten met een vierkant. Nu, wat we eigenlijk best doen is het kleur of het materiaal al op dit vlak zetten. Zowel binnen als buitenkant. Dus als we nu offsets gaan doen, push-pulls, dan gaan al die vlakken automatisch onze kleur krijgen. Wat in kleurenwerk bespaart. Nu, wat gaan we nu doen? We gaan dus, we hebben een deurkader, maar die is niet van onder.
Dus als we een offset zouden doen, hebben we dit randje onderaan. Wat gaan we doen? Dus met select en dan met shift gaan we de drie randen van de deur selecteren. We hebben de offset en dan ga je zien dat die alleen gebeurt van de geselecteerde randen. Nu hetzelfde verhaal. We gaan een push-pull doen met option key of control. En ook aan de binnenkant, dus option key Mac, control op Windows. Deur selecteren, dus triple klik en rechtermaus klik en een make group. En deur op de juiste diepte van de muur. Dus hiermee hebben we uiteindelijk de basis van ons huis gemaakt. Dus nu kunnen we verder gaan door het plaatsen van de keuken en de tafel die we hadden getekend. Hoe doen we dat? File, import. En dan gaan we naar de folder waar je dat opgeslagen had. En dan doen we import. Nu, wat is belangrijk? Dat in de lijst van bestandtypes die je wilt importeren, dat je daar SketchUp selecteert. Selecteer hier file en dan doe je import. En dan zal je zien dat je dat object binnenkrijgt en dat het aan de muis hangt. Nu, dit willen we mooi in de hoek krijgen. En daar zal je, als je het op deze manier doet, waarschijnlijk problemen mee ondervinden. Nu, er bestaat een trucje voor. Als we view... X-ray, FaceTime X-rays doen, zal je zien dat dat semi-transparant wordt. Dus nu kunnen we dit hoekpuntje selecteren. En nu zien wij door dit object, dus SketchUp ook. Dus wat kan je nu doen? Nu kan je wel perfect dit hoekpunt in de hoek zetten. Zo. Eens dat we hiermee klaar zijn, gaan we terug naar View, FaceTiles en zetten we X-ray uit. Zo. Dus nu staat onze keuken en nu moeten we hier nog een venster gaan creëren. Nu, hoe gaan we dat doen? Wel handig dat we natuurlijk eerst een afstand gaan bepalen. Dus stel een meter uit deze hoek. En dat we hier een raam willen van, kijken wat past, 1,5 meter. Zo. En dan gaan we dezelfde hoogte bovenaan wel. Dus opnieuw, ik hou shift in en naar dit punt. Maar dan voor onderaan. Nu zie ik wel dat ik natuurlijk de lijn aan de verkeerde kant heb gezet. Dus command z, undo, control z. Want we willen dat aan deze kant natuurlijk. Dus opnieuw offset. Maar ik kan nog altijd de truc doen met het inhouden van mijn shift. En dan ga ik punt bovenaan gaan van die andere ramen en gaat dit ook even hoog zijn. En dan kunnen we deze lijn gebruiken om bijvoorbeeld te zeggen, ah, dit venster is 1 meter. Nu, de muren zitten in een andere groep, dus wat gaan we moeten doen? Dubbelklikken. En oké, nu zie ik ook natuurlijk dat dit lijntje fout zit. Dus dat gaan we deleten en dan gaan we dat nogmaals doen. Dus wat doen we? Opnieuw. Dus wat is belangrijk dat we kijken dat dit op de blauwe as is, want dat is hetgene wat fout is gegaan. Dus misschien lijkt dat net te laag, dus laat dat op 90 doen. Oké. Okay. Maar hetzelfde, dus we dubbel klikken op deze groep en nu kunnen we met een rectangle hierop tekenen. Push-pull, kunnen we dit erdoor duwen, push-pull tot aan de achterkant van de muur en hebben we de opening van onze raam. Select, klik, buiten het component of groep om te sluiten. File, edit, delete guides, zijn onze lijntjes weg. Dus nu kunnen we hier onze raam optekenen. Zelfde manier als de strak. Dus vlak optekenen. Best dat we wel het materiaal hier opzetten. Binnen- en buitenkant. Dan doen we de offset.
Normaal is het nog dezelfde waarde, dus je kan gewoon dubbelklikken. En dan gaan we met push-pull en option key op Mac en control op Windows de dikte aangeven, 0,02 bijvoorbeeld. En dit gaan we dan ook aan de binnenkant doen, weer met option key en control. En ook weer 0,02. Dan moeten we ons glas nog aangeven. En je moet dat in dit geval aan de twee zijden doen, want zoals je hier ziet, is het ook nog niet gelukt. Dus wat gaan we doen? Select, dubbelklik, openen van de groep, materiaal kiezen. Soms komt het verfpotje niet automatisch, dus moet je nog eens selecteren. Dus dit is gedaan, klikken we select, buiten ons model, dubbelklik op de volgende. Ja, verfpotje, select, klik buiten en sluit de groep weer. Dus hiermee hebben we dan die deel al. Dan kunnen we natuurlijk onze tafel nog plaatsen. Dus file, import weer. Nu selecteren we ons meubel. Dus belangrijk dat hier SketchUp bestandtype staat. Import. En kunnen we onze tafel set gaan plaatsen. Zo, dan hebben we dit al. Dus het volgende is natuurlijk hier een dak op voorzien. Dus nu gaan we een dakje voorzien. Nu, er is meer dan één manier om dit te doen, maar we zouden kunnen starten met een rectangle. Die tekenen we hier bovenop. En dan gaan we hier een push-pull op doen. Een kleine push-pull, ook bijvoorbeeld 10 centimeter. En hier willen we nu een zadeldakje op. Nu, hoe kan je dat makkelijk tekenen in SketchUp? We nemen gewoon de line tool. We zoeken het midpoint van deze zijde. Zorg dat dat in dit geval op de groene as blijft. Dus we komen aan in het andere midpoint. Gaan we die lijn selecteren. En dan met de Move tool kunnen we deze lijn opnieuw selecteren en opheffen. Dus zolang je dit mooi doet op de blauwe as, bijvoorbeeld naar 2,5 meter, ga je zien dat we uiteindelijk een dakvorm genereren. Hierop kunnen we natuurlijk ook weer een materiaal toepassen. Dus als we gaan naar roofing, een soort dakpan of leertjes uithalen. Zo. En natuurlijk kunnen we ook aan onze muren materiaal geven door brick and cladding, een soort baksteen. En op die manier kan je uiteindelijk vlakken gaan invullen met een bepaalde kleur. Nu wil je bijvoorbeeld hier een dakrand of een dakgoot aanmaken. Hoe kan dat heel snel? We zouden er eerst een kleur kunnen opzetten. En als we dan hierop push-pull doen, dan ga je zien dat je heel eenvoudig een dakgoot, dakrand krijgt. En als je hier option key control voor gebruikt, ga je zien dat dat als een nieuw volume wordt gezien en dus direct ook het juiste materiaal krijgt. En ziezo, zoals beloofd, hebben we dan binnen de 30 minuten uiteindelijk een hasje uitgetekend, de basisprincipes ervan uitgelegd en uiteindelijk ook een beetje ingericht en aangekleed. Dus hoop ik hiermee dat je weer heel wat hebt geleerd en inziet wat je met SketchUp allemaal zou kunnen doen en hoe je uiteindelijk daar zou mee gaan aan de slag gaan. Natuurlijk zijn we er nog niet en ik had jullie beloofd 3 tutorials binnen 30 minuten om een aantal dingen leren uit te tekenen, maar we gaan nog een stapje verder, want er is ook nog een hidden bonus video bij dit projectje, maar daarover later meer. En ziezo, zoals beloofd, hebben jullie nu geleerd hoe je een huis, op de basisprincipe hoe je een huis kan opbouwen, hebt geleerd binnen 30 minuten. En ik hoop dat je de afgelopen 3 dagen
en andere tutorials ook hebt gevolgd en dat je hiermee een goede basis hebt kunnen opbouwen hoe je uiteindelijk met SketchUp kan gaan werken. Nu, we zijn er nog niet helemaal, want uiteindelijk wil je dit misschien ook nog gaan presenteren aan een klant of aan iemand wat je uiteindelijk hebt ontworpen. Daarover komt er nog een volgende video en dus hou je mailbox in het oog weer. Nu, omdat we dit ook nog verder gaan gebruiken, vergeet dan niet dit weer op te slagen. Dus file, save of save as in jouw SketchUp oefening folder. En dan zetten we daar, of kan je gewoon haast noemen, enter. En hiermee is het project veilig opgeslagen. Dus alvast nog veel succes en plezier met SketchUp en tot de volgende video.